Hallo, ik ben Messer en welkom bij een nieuwe serie. Dit is The Witcher 3 Wild Hunt. Ik heb twee vrienden die dit spel kennen. En die het mij heel erg aanraden. En dat zijn natuurlijk Brian en Malbert. En ik dacht, ja, weet je wat, ik hou van open wereld games. En hij is voor de Switch uitgekomen. Geen zorgen, dit is niet op de Switch. Dit is gewoon op mijn PC. Dus ik neem aan dat het mooi is. Weet je, normaal open wereld games vind ik heel leuk om op de Switch te doen. Maar ik denk bij The Witcher, het schijnt heel groot te zijn. En mooi en nou, fijn. Dat kunnen we al een beetje zien natuurlijk. Dus ik denk, ik koop hem lekker voor de PC. En dan gaan we eens even kijken wat we allemaal kunnen doen. En ik maak er een leuke serie van. Dat lijkt me ook gewoon leuk. Laten we niet te lang op het home menu blijven staan. Daar hebben we trouwens de... daar hebben wij. Daar zijn wij, denk ik. Wij zijn die man. Dat is het enige wat ik eigenlijk van The Witcher 3 weet. Voor de rest weet ik helemaal niks. Dus ik speel het wel met controller. Leek mij leuker. Denk ik. Kan ik een beetje achterover zitten. Wij drukken op nieuw game. Even kijken. Enjoy a smooth ride through the world. Nou, dat is. Dit zijn de difficulty toestanden. Laten we die niet doen. Story and sword. You're happy to be challenged. Blood and broken bones. You're seasoned the mana game. Nee, we gaan gewoon lekker voor de. Wat is het? You're truly insane in love and loving it. Nee, we gaan voor story and sword. Want we willen niet dat het ook heel makkelijk is. Dus, short tutorials aan. Ja. Prima.
Jeetje, dit was gaaf. Arm paard om te beginnen. We zijn in Kaer Morhen. Witcherkeep, Banks of Kwelleg. En daar zit onze rode vriend. Find that amusing. It wasn't meant to amuse, but to prod you to hurry. It's midday already. You promised Ciri you'd train with her. Go before Vesemir bores her to death with those etchings. So, later then. See you later. Oké, nu zijn wij aan de beurt. Welkom to The Witcher 3 Wild Hunt. This story will introduce you to the game the core elements. Nou, eens even kijken. Oké. Nou, tutorial messages zullen we nog wel even hebben. New quest, Kaer Morhen. Nou, kijk eens aan. En, we mogen lekker lopen. Oh, de minimap. The current location and the surroundings. En even nu hebben we de objective. And your active quests. Nou, kijk eens aan. Mijn actieve questen. Dat gaan ze nog weer laten zien. De LT. Look for highlighted objects. Nou, dat is dit hier bijvoorbeeld. Nou, laten we eens even naar deze fase gaan kijken. Exam. You're running out of juice. I know. You might bring me some more once you're done training. Oké. Ik vind mijn sensitivity best wel hoog, hé. Zal ik dat eens even... Wacht even. Zo. Even de opties. Ik weet niet of dat gaat met... Dat zal er wel. Nee. Oh jawel. Camera. Nou, laten we dat eens even lekker op 70 zetten. Kijken of dat beter is. Oh, dat is beter. Ja, vind ik fijner eigenlijk. Oké. Okay. Ik denk dat dit boek ook op ligt. En dit is sleutel. Oh, maar dit is ook... Die kunnen wij gewoon open doen. Nou, dan doen we die eens open. Oh, een sleutel. Nou, die ligt hier. Die pakken wij. Oh, maar dat is voor onze quest. Nou, laten we eerst een beetje rondkijken. Met die sens. Hier een parfum. Lilac and gooseberries, of course. Geralt, stop fingering my toiletries. Boekenkast. Ziet wel mooi uit, hé. Je kunt vuur uitzetten. Waarom zouden we dat doen? Daar hebben we Jennifer. Kunnen we dit ook uitzetten, zeker? Ja, kunnen we ook uitzetten. We kunnen even met Jennifer praten. See, I thought Ciri could stand to wait a little longer. It's uninstructive. Not to mention unreasonable.
Ja, laten we alles een beetje zeggen. I missed you a lot. And I missed you. But we'll have plenty of time to make up for that. Go and train with her, then come back. It'll give me a chance to put my face on. Of all the women I've known, you're the only one who does that before. You've known many. What's it matter? Only ever thought of you. Juist. Je kleren van haar. Kunnen we ook even naar kijken. Got any clothes that aren't black or white? Undergarments. Hier ook iets. Doosje, toverdoosje. Nothing but silver. Gold clashes with my complexion. You should know that. Verder iets. Kaarsen weer. Kijk uitzetten allemaal. Ik zag hier ook even wat. Nou ja, weet je. Verder was er volgens mij niet echt iets. We kunnen naar het balkon. Misschien is dat wel leuk om even te kijken. Wauw, hé. Shit. Mountain Pass is beautiful as ever. Ja, dit is wel echt prachtig. Ja, dit is echt schitterend. Een hele grote open wereld die wij gaan ontdekken in deze serie. Jawel. Jawel. Laten we die deur open gaan doen. We hebben nu de sleutel. Die gaan wij open doen. VSM en Press A. Juist. Oh, ik moet echt ervoor staan. Juist. Nou. We gaan naar de kelder. Of gewoon de lower level. Old Witcher is fast asleep. Ciri's disappeared somewhere, of course. Guess she prefers practice to theory. Why? Time to wake up, Master. These lessons so boring they put you to sleep too? Damn it. After taking notes on ghouls and owl ghouls, wanted to rest my eyes a bit. Making her slog through that brick? No wonder she took off. John of Bruges lacks flair, true, but he's reliable. Not like the hogwash they print nowadays. She's tackling the pendulums, right? How many times do I have to tell her? Don't train alone. It only embeds your errors. Bring our young damsel to the lower courtyard. She wants to practice, she'll get to practice. Don't get mad at her. Why the hell not? The whippersnapper refuses to do as she's told. You like that about her? Fine. I suppose I'm partly to blame. But this has to end. Now. Killing monsters is not something to be taken lightly. Ciri must understand that if she's to become one of us. I'll see you below. Wrong. Now I see why you were so eager to practice. Strike. Circus pirouette. Wrong. Footwork. Enough. Get down. With a flip? What do you think? All right. Take off the blindfold. You've got work to do. Your reflexes are still slow. Maybe for a witcher.
think drowners or striggers will go easy on you because you haven't undergone the mutations? Though in your shoes, I'd fear Vesemir more than any strigger. Disobeying his instructions? Unwise. Well, yes, but that bit was horribly dull. I know, and you know that's no excuse. I'm sorry. It won't happen again. Better not. Vesemir said if it does, he'll make you eat a bowl of slugs covered in salt. You! Exactly. So you'd best behave. Come on, we'll practice with the others down below. Shall we run the walls? Of course. Is a witcher school or an elven bathhouse? To the bottom. Okay. Maybe if you fall. Nou. Je ziet ook wel dat het serie is waar ik heel erg mijn mond moet houden. Oh, wat nou? Ik heb geen idee wat dat was. Ik drukte op de verkeerde knop. Ja. We gaan er maar gewoon door. Facing a ladder. Nou. Ik hoef niet aan ingedrukt te houden, dat scheelt. Springen. Oh nee. B. Hops, oké. Okay. Oh, dat zag er een beetje raar uit. Nou, fijn, weet je. Dit ook weer. Hoppa. Oké. Okay. Can I tell you about breathing? Through your mouth, in rhythm with your steps. Siri, cut it out. Oh. Ik ben ook even aan het rondkijken, maar kijk dat nou toch eens. Oh, oké. Okay. Dat is lastig. Ik zag wel wat ik moest doen, maar goed, weet je. Use. Nee, dat is B. Zo. Op het gemakje naar beneden. Joehoe. Run into trouble? Should I turn back and help you? Hoe ren ik dan? Oh, zo. Kijk, dan gaat tijd even langzaam. Rennen dan? Hoe doe ik rennen dan? Nou ja, weet je. Hoppa. Oh. Trapje. Ik wil ook van trapje. Na, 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 na. Jij eerste. Oh ja. Hier. Op je nek. Oh, zo. Hold A while running to sprint. Oh, kijk nou. Wat is sprint ik nu? En dan moet ik benen drukken voor een hupsa. Oh, kijk nou. Ik kan hier wel even kijken. Kan ik er ook echt iets mee of... Ja, ik zit even naar Tonnen te kijken, hé. Ik vind dat toch wel interessant. Ik kan er alleen eens mee. Goed. We kunnen rennen. Zij is daar. We moeten ook daar naartoe. Nou ja, dan gaan we daar naartoe. Oeh, dat is hier. Anything to say for yourself, young lady? I'm very sorry, Uncle Vesemir. Young blood craves action, I understand that. But when you fight a beast, knowledge counts as much as your silver sword. At the very least, you ought to be able to tell a ghoul from an owl ghoul. By markings, like unto the panthera tigris that in Zeracania dwells, and by the sickly paleness of its visage. Mm. So you did. Read the chapter. Still, you should have asked if... But you were asleep, Uncle Vesemir. So you did the reading. Why not admit it right off? Never pounce on an advantage as soon as it appears. Wait till it stands to have maximum effect. Uncle Vesemir's words. Well... You're a quick study. Quick, but mischievous. Fine, we've talked enough. Geralt, you're with me, Lambert with Eskel, Ciri with the dummy. Again? Stop groaning and grab a sword. Oh. What do you think?
Should we start by reviewing the fundamentals or go right to free training? Nou, dat is dus weer een gevalletje tutorial of niet. Ja, we willen natuurlijk de tutorial wel hebben. Should work on the basics. Even skilled masters need to hone the fundamentals. And Ciri's barely a novice. Oké. Okay. Wees prepared. Eens even kijken. Ik ga niet alles voorlezen hoor, dat vind ik zo irritant. Juist. Witches have also mastered a simple form of combat magic. These signs are not as powerful as the spells wielded by mages, but they can be cast very quickly with simple one-handed gestures, making them quite useful in the heat of combat. En we hebben alchemy, powerful potions, blade oils en bombs. Oké. Okay. Hoe pak ik mijn zwaard? Oké. Okay. Press rechts to select and or deselect a target. Oké. Okay. Oké, dus hop, hoi. Oké. Dodge, hoe doe ik dat? L en B. Hoppa, kijk mij eens, sierlijke. Kom maar. Oh, dan kunnen we ook zo. Juist, dan maken we een hele rol. Kom maar door. Ja, hop. Now, parry. Ciri, see how Geralt holds his sword, its angle. What am I supposed to parry? Ah! Like a stupid dummy. Pretend now, live later. Riposte. Strike. Counter-strike. Oh, kijk nou. Wat is gaaf. Hoppa. Kom maar door. Now, young lady, to bring the day to a close, we'll go over a few witches' signs. Let's start with Quinn. Quinn. Oké. Okay. Hoppa, ja. Who's next? Ciri, Quinn is sometimes called the witcher's shield. Now watch carefully to see why. Oh, wow. Cast Igni, Geralt. I want to see sparks fly. Igni. Zo. See? If not for the Quen sign, I'd be aflame by now. Okay, dus. All right, Geralt. Come on. Okay. Aard. Stop showing off. See that, Ciri? Aard will knock anyone or anything off balance. Destroy their rhythm. Ow! Ooh, ow. Time for Axie. Damn it. I hate this feeling. Hoezo? Axie can really muddle your mind. Oké, Jurgen. Magic strap. Oké. Okay. Oh, dan wordt hij gesloten of zo. Ja. Oh, dat is gaaf. Don't worry, Ciri. Quinn will dampen the blow. Oeh. Oh, dat is gaaf. Nou, we gaan voor aard. Oké. Okay. Sieten. Betekent dat ook alweer? Oh, maar ik mag hem niet sieten. Nou, oké. Okay. Gaan we hier naartoe.
Oké. Ho. Nice. Simply seize your sword. Enough. Continue training at will. We kunnen. Au. Kunnen nog een beetje blijven trainen. Come on, come closer. Kom maar eens even. Au, hij deed een sneller, ik deed langzamer. Hop. Hop, hoppa. Dan zeggen wij... Oh, dat was een bom. Oh, ik doe mezelf nu zeer. Oeh, au. Oh, oké. Oeh, ik moet ook dodgen. Doe dat dan eens oefenen. En dan huppa. Oeh, hey, verdorie, ik dodge er nou toe, dat was niet handig. Who's next? Schoon weer erop, man. Auw! Nou, prima. Hey, ik wil mijn soort zien. Is dat nou bloed? Nightmare. About? Take forever to explain. Dawn, some way off. We've got time. Started in the guest room at Kaer Morhen. I was relaxing in a tub, and next to me... Triss? Yennefer. Funny, isn't it? She's never been there. Seems so real in my dream, though. Was she nagging you about something? Mm-hmm. True to life, indeed. We'll find her. In the dream, I went and found Ciri. Then we trained. Those were the days. Little she-devil. I've trained kids who were faster, stronger, but none had her character. Didn't end well, did it, your dream? No. The Wild Hunt appeared, attacked Ciri. I couldn't move, stood there like a stump. It was just a dream.
that's the problem. It was more. In the past, when Ciri'd appear in my dreams, something was wrong. She was in danger. We taught her how to defend herself from anything, wraiths included. Be dawning soon. Time to go. Wait. Show me the letter from Yennefer. Might have overlooked some hint in there. Didn't overlook anything. We were meant to meet in Willoughby. That's what she wrote. Meanwhile, one army or another burned the village to the ground. All we can do is follow our trail, so... Stop talking for a minute and give me the letter. Oh, how about that? It does smell of lilac and gooseberries. You were gonna read it, not sniff it. We must meet soon. Willoughby near Vizima. Nothing else to guide us there. What's this postscript? I still have the unicorn? Stuffed unicorn. Used it once or twice. Certain situations. The things young folk get up to these days. Back on topic. How's it look? How far behind Yennefer are we? 2 or 3 days. Trail's fresh. But it looks like it leads towards the main road. Could be muddled there. Wait, hear that? I hear it. I smell it. Ghouls. Hoes? Oké, okay, Silver Health Bar above their heads, indicating that you should fight them with your silver sword. Oké, okay. Oh, daar zit ook nog verschil in. Mozes. Oké, kom maar door. Laten we hier eens gebruiken. Oh, en die andere. Die zit ook in je tantrum. Hop, hop. Oh. Oké. Er zijn er best veel. Heb jij weg? Oké. Hop. Hoppa. Oeh. Oké. Of course, when armies pass, necrophages follow. Let's go before any more show up. Drinking or meditating for at least 1 hour while playing on the Blood and Broken Bones or Death March difficulty level. Meditation does not regenerate vitality. Food and drink. Oké. Oké. Ik vind dat hij heel leuk rent. Als ik zo doe, dan... Komt mijn hond? Of mijn hond? mijn paard? Maar ik kan ze ook searchen, wacht even. Looten. Ghoul's Blood Venom Extract. Ja, weet je, ik weet niet wat ik ermee moet. Ik weet niet of ze allemaal een beetje hetzelfde bij hebben. Ziet er wel verrekt leuk uit, zeg. Oh. Ja, dat is gewoon om te looten. Verder zie ik hier van alles. Oh, er zijn ghouls. Ja, er zijn ghouls. Oké. Okay. Je hebt een postertje. Ben is er... Een soort politiebriefje. Dit kunnen we ook bekijken. Laten we die maar meenemen. Op een of andere manier wil ik dat meenemen. Hier hebben we ook wat, hé. Ik ben te nieuwsgierig, merk ik. Moet eens kijken, joh. Je legt ook... oh jee. Je legt ook iemand dood te weten. Blunt X. Die kunnen we meenemen. Hier moet je zien wat er nou de bedoeling dit is.
Oh, die heeft veel pijn in zijn solomieter. Hier is nog iemand. Ik ga niet nog zo'n bel meenemen. Die muziek hoor, wat een toestand. Een hoop dood en verderf hier. Ze hebben wel van die bijlen mee zeker. Nou kom je, ik wil dat ding... Ja, laten we niet te veel rondlopen op het begin. Laten we even naar ons paard gaan. To have yours come to you, double press. Oh, oké, dat is double press, juist. Dus als we nou eens even hier gaan staan. Juist. Oh, gef. Dit was trek across wide valleys en climb over high mountain peaks. And... Fijn. Nou, mooi. Roach. Ever tell you about this sorcerer I knew? Couldn't stop talking about how useful they are as creatures. Because you can brew potions from their blood? No. Because by eating rotting corpses, they prevent epidemics. Hmm. Did he know they eat the living as well? No. Really upset him too. His theory collapsed. War is not exactly going our way. We have a side. The Northern Realms. Radovid's realms, don't you mean? Temeria and Edirne are no more. Radovid's pledged to restore the old borders as soon as he wins the war. Believe that? Gotta believe something. It's what keeps us going. Die knop zocht ik. Ik wil even kijken, hé. Ja, burying the bodies of hanged. Dat is verboden. Zo. Oké, dus korpsen die hier hangen, die mag je niet gaan begraven. Want dat is gewoon verboden. En als ze dat doorhebben en weten wie het is. Wie het heeft gedaan, dan word je geëxecuteerd. Ja, dat is een nare bedoeling. En als ik nou eens zo doe? Hier, aanpakken jij. Dat ik dat met mijn zwaard doe. Oh! God, dan ben ik weer die het probeert hoor. Ik ga dus ook wel een punt afzetten, want we zijn al best een tijdje bezig. Kijk even op de stand, hé. Wat vind ik het er mooi uitzien, zeg, hé. Muziek is ook leuk. Dat is voor mij altijd een dingetje. Muziek moet echt goed zijn, want anders kunnen we stoppen. Nee, dat is ook weer niet waar, maar... Ik vind het wel heel belangrijk, muziek. Gelukkig is het prachtig. Ja, we gaan nog even op het paard. Take it easy. Run, Roach. Nee, ik wil wel gewoon hier rondkijken. Ik vind het zo... Ik wil het wel gewoon allemaal zien. Peasant. The wild hunt in the heavens always heralds war. What do you want? Niks, ik ben even aan het kijken naar het verbandhuis. Freak, wat is dit nou weer voor onzin? Doe eens niet. What do you want? Ook weer iemand. Kom ik naar binnen? Oh jee. Maar hoe bedoel ik dit? Ik loop gewoon even over het lichaam heen hoor. Sorry hoor. Ho ho, geen paniek mevrouw. Ik ben het maar. Ja, maar dan gaan we stelen. Dat ga ik niet doen. Een toestand. Ze maken de meest raar geluiden, die jongens. Tenminste, gewoon de mensen. Hallo. Een enemy? Wacht even. Oh, een wolf. Zo. Show me what you got. Zo. Lever.
zie daar allemaal enemies, maar laten we dat nog niet doen. Volgens mij zijn het ook weer ghouls. Kunnen die wolven nog wel even... Oké, okay. Die heeft ons ook al gezien. Oh. Au, doe eens niet, wolf. Ja, pak je zwaard. Oh, wauw. Eén keer vuur en het is gebeurd. Ja. Ik moet nog een beetje in de controles komen, maar dat komt vanzelf wel. Hoop ik. Oh jee, wat zijn de... Eens kijken wat hier is. Ik wil even kijken. Joehoe. What now, you piece of filth? Oh, zo. Oh jee, ik ben gestunt. Oh jee, ik ben heel, heel erg dood. Level 3. Ja, laten we dat niet doen. Ik ga bijna dood. Oké. Okay. Nog niet alles gaan proberen, demageer. Ja. Ja, een beetje leuk. Ik ga er een punt achter zetten. We zijn al lekker lang bezig. De volgende keer gaan we lekker verder. En dan gaan we kijken. Dan gaan we Vesemir volgen. En dan gaan we ook ondertussen proberen niet al te veel afgeleid te worden. Zoals ik nu allemaal word. Want ja, weet je. Dan blijven we eigenlijk alleen maar hier. Merk ik al. Ja. Dus beste mensen, ik hoop dat jullie het leuk vonden. Die jongens allemaal schreeuwen dan. Ze zien die beesten. Ik ben wel zeer, hè, vuur. Dan weet je dat het een prima game is als het vuur is. Als het vuur zeer doet. Ja. Beste mensen, ik hoop dat je het leuk vond. Doe het een stukje als je het leuk vond. En abonneer even op ons allemaal. En dan zien we jullie dolgraag. Tenminste, zie ik jullie dolgraag bij deze serie de volgende keer. Weer terug. Tot de volgende keer. Dag hoor.